Dat wil zeggen dat er in de lucht meer waterdeeltjes zijn dan normaal. En als de temperatuur hoog of toeneemt, en dat is vaak, je kan het zeggen, gedurende de hele dag, dan voelen we, dan kunnen we ook niet makkelijk zweten, hè? En daardoor wordt dan de temperatuur van ons lichaam extra richting naar de 37 graden gaan. Het is normaal 36, maar het moment dat we niet makkelijk kunnen zweten, dat waterdeeltjes, zweetdeeltjes van ons lichaam verlaat, dan voelen we het extra benauwd. Maar niet dat het ons is opgevallen dat de temperatuur echt gestegen is tegen deze tijd. Hoe hoog wordt de temperatuur vandaag? Vandaag rond de 35 graden, dat is gemiddeld. We zullen wel plaats hebben, vooral binnen de stad waar er weinig windcirculatie is. Dan kan die toch een paar graden hoger worden.